Maaienwander en zo gezellig. En al die oude foto's, nou dat is schitterend. Ik nooit gedacht. Drokte van de Moon in dorpshuis De Jister in Twiesrerheide. Meer dan 60 mensen kwamen naar de maandelijkse skiëtnismoon. Nou, in het kader van de bestrijding van de ververeniging van de oudere garde hebben wij dus, terwijl corona behoorlijk groter geworden is, hebben wij 1 keer in 4 weken in het dorpshuis een maandtijd met foto's en filmpjes en dat soort zaken over de geschiedenis van Twiesrerheide. Goedemorgen allemaal. De uitkomst is heel dik van de morgen. 1 keer in de 4 weken, dan gaan we hierheen. En het zijn altijd gezellige mannen. Er worden dieren eruit, hoe vroeger en zo. We vinden het altijd praten, de vrouw ook. En mijn ma, die jong me zit, die mij hier ook altijd graag heen gaan. De tagong is volslijn vergees, inclusief koffie en cake. Dat is mogelijk vanwege een subsidie die de dorpshuis kregen had. Voor een soort mensen is de skiëtnismoon intussen een vast uitstapje geworden. En hoe kan het nou dat dit zo populair is? Want de sale zit vol. Ja, zeg maar. Het is een stukje beleving van de mensen dat ze er graag toch uit willen. Toch zeggen ze van jongens, de oudere garde. Het zijn net alleen nog de dwarsmensen die er zitten, maar ook oudwarmsgenoten. En die komen echt stevig hier even heen. Kijk, wel tegen uit.